In deze uitzending van Venray van Toen nemen we u mee naar een stukje streekgeschiedenis uit de 19e eeuw. In de Peel is de schapenteelt dan een belangrijke bron van inkomsten. En als rond 1826 de Venrayse Schaapscompagnie ontstaat, zijn er in de gemeente veel schaapskooien te vinden. De laatste overgebleven en gerestaureerde schaapskooi, hier achter mij, was lang in het bezit van de familie Poels uit de Hofstraat. Zij waren samen met de familie Raats van de Marseilleseweg Venray's meest bekende schaapshandelaren. De wereldwijde handel in schapen van de Venrayse Schaapscompagnie werd dan ook aangestuurd vanuit Venray. Kijkt u mee naar weer een stukje unieke Venrayse historie. Schaapskudden zijn er niet meer in de Peel. Je ziet ze er alleen nog op oude afbeeldingen. Trouwens, van het oorspronkelijke landschap daar zijn nog maar enkele verspreid liggende stukken ongerept. Aan het einde van de vorige eeuw stonden hier 60 schaapskooien. Er zijn er nog maar een paar over. Deze is tot nog toe met labmiddelen overeind gehouden. Ze heeft haar langste tijd gehad. De schaapherders zijn allemaal overleden. Resten van een oude drinkput duiden ongeveer de plaats aan waar vroeger een schaapskooi heeft gestaan. Als je in die buurt even de grond omwoelt, stuit je al snel op resten. Zeker rond 1800 was de Peel nog een grotendeels ruig gebied en dun bevolkt. In de tijd van ampere mensenleven moesten de bewoners toen 5 maal van nationaliteit wisselen. Ze waren in 1790 Pruisisch onderdaan. Ze werden veroverd door Napoleon en moesten in zijn leger als Fransen mee ten oorlog door heel Europa. Daarna werden ze Nederlander, vervolgens nog even 9 jaar Belg, 1830-1839, en tenslotte weer Nederlander. Een opmerkelijk stukje geschiedenis en niet zonder reden behandeld in het boek over de Schaapscompagnie. Ik wil hier dit mee zeggen, dat deze mensen zonder enig noemenswaardig onderwijs te hebben genoten, toch Frans, Duits en Nederlands spraken. En ze hadden dus behoorlijk wat relaties opgebouwd in het toenmalige West-Europa. Ze moeten beschikt hebben over behoorlijk wat incasseringsvermogen. En ik denk dat dat bij elkaar toch de ingrediënten zijn geweest voor het ontstaan van de Schaapscompagnie en de schapenhandel zoals we die in de vorige eeuw vanuit Venray hebben gekend. De eerste voettocht met schapen naar Parijs vond plaats in 1806. De kudde trok toen al grazend in ruim 2 weken van Venray over Helmond, Valkenswaard en Turnhout naar Antwerpen, dan langs de Schelde naar het zuiden en verder over Lille naar Parijs. Een van de grote mannen van de compagnie was Cornelis Raats. Deze foto van hem dateert van omstreeks 1880. Zijn ouderlijk huis is er nog, het staat in Zevenum. In het gebouwtje rechts brouwde zijn vader bier. In Heerlen woont ingenieur Kees Raats, kleinzoon van de vroegere schapenhandelaar. Hij heeft een studie gemaakt van de levensloop van zijn grootvader en de Schaapscompagnie. Het was een typisch soort boeren die geen keuterboertjes waren, toch een beetje een behoorlijke boerderij, maar ze waren getrouwd in het algemeen met kloeke vrouwen die in staat waren om het bedrijf gaande te houden als zij op reis waren. De spoorwegen waren er nog niet, dus het moest te voet gaan. En men had als regel, en dat blijkt dan later, zoekt men toch ergens een vast punt wat men in Zuid-België heeft gevonden, waar men een rustpunt had, van waaruit men verder distribueerde over de markten van Rijssel en Parijs. En dat vaste punt in Zuid-België werd Varquin,
aan de Schelde, precies op de helft van de 500 kilometer tussen Venray en Parijs. 50 jaar lang trokken de Venraayse schapendrijvers er met hun kudde langs. Op het kerkhof daar het graf van Martin Poels. In 1850 trouwde hij met de dochter van de burgemeester van Warquin. Dan wordt het dorp een vaste etappeplaats voor de schaapscompagnie. Tientallen jonge Noord-Limburgers trekken er naartoe, leren er het vak van schapendrijver en schapenhandelaar en vestigen zich in diverse plaatsen in Zuid-België en Noord-Frankrijk. Een muurschildering in de kerk van Fourne, vlakbij Lille, toont een van die Limburgse schaapherders, Leonard van Meijel. Ondanks nederzettingen in België en Frankrijk bleef Venray het centrale punt van de compagnie. Van daaruit reageerde Cornelis Raets in 1845 slagvaardig op de opening van de Britse markt voor vlees van het Europese vasteland. In Londen kocht Raets in 1846 een notitieboekje waar hij heel zijn handel en wandel in zou opschrijven. En zo weten we dat de Londense markt de compagnie noodzaakte haar opkoopgebied in Nederland aanzienlijk uit te breiden. Voor Engeland had men nodig een ander soort schaap als het heidenschaap van de Peel en van de Kempen. Men had daarvoor schapen nodig. De Engelsen zijn veel meer schaapvleeseters als de rest. Schapen die ook veel meer opgefokt waren voor voedsel- en wolschapen. En men had dus nodig de weideschapen die men vond in Zuid- en Noord-Holland, op Texel, in Friesland en dat soort gebieden. Toen is dus het tweede grote afzetgebied waar ze altijd op gewerkt hebben ontstaan. Dat is eerst het Franse gebied, wat een gevolg is van de Franse bezetting. En toen het opengaan van de markten, dat is dus het tweede afzetgebied Londen. De haven van Antwerpen ging een belangrijke rol spelen. Dat hield verband met de industriële revolutie die in Engeland een enorme trek veroorzaakte van het platteland naar de steden. De voedselbehoefte van Londen groeide snel. Steeds meer schapen werden vanuit Antwerpen over het kanaal vervoerd. De Venraayse schaapscompagnie reisde tot diep in Europa om dieren op te kopen. Naarmate er een steeds dichter net van spoorwegen over Europa werd gelegd, was het voor de Venraayse schapenhandelaren mogelijk om steeds verder van huis schapen te gaan inkopen. En men trok dus naar Pruisen, naar de landen van de Donaumonarchie, naar Polen, zelfs naar Odessa in de Oekraïne, zette de schapen daar op de trein en vervoerde ze dan naar 3 havens voor export naar Londen. Dat waren de havens Geestemünde bij Bremen, Rotterdam en vanaf ongeveer 1875 ook de haven van Antwerpen. Op kaai 28 kwamen de dieren aan. De quarantainestallen, gebouwd in 1890, liggen er nu leeg en verlaten bij. In een kleine 100 jaar is er nauwelijks iets aan veranderd. Eén schaap moesten we pakken. Dat schaap hing tot aan de deur. Dat voelde hem verlaten alleen. Dat begon te blaten, dat schaap. Ieder schaap zag dat. Die andere schapen kregen er medelijden mee, zeker met dat schaap. En heel die brestschapen die kwamen naar de deur. Die drumden voor op die camion te geraken. Zo ging dat met die schapen. Maar dat is ook al gebeurd, als we op de camion waren, dat er een schaap terugkwam. En al die andere schapen kwamen terug in de stal liggen lopen. En ja, dat gebeurde. Al meer gezien. Ja. In 1890 komen de eerste koelschepen in de vaart. Vanuit Noord- en Zuid-Amerika overspoelen grote hoeveelheden vee en vlees de Europese markt en bedreigen de handel. De schaapscompagnie doet een tegenzet. Men heeft vanaf 1895 eigen mensen naar Argentinië gestuurd. Die hebben daar op zeer grote schaal schapen opgekocht. Ze met boten hierheen vervoerd naar kaai 28 hier in de haven van Antwerpen. Vanaf ongeveer 1910 heeft men ook in Antwerpen een vaste vestiging gehad, een vast kantoor, dat zich in eerste instantie met import van schapen ging bezighouden en later ook met de import van vee, hoornvee, uit Argentinië. Die mensen van de schaapscompagnie die zich later speciaal met die handel vanuit Antwerpen zijn gaan bezighouden, hebben, denk ik, van alle
van alle schapenhandelaren die ooit in de compagnie zijn geweest, het wel tot de grootste welstand gebracht. En die welstand die blijkt ook wel, hè? Die welstand blijkt hier in de omgeving, waar dus mensen van Venraayse origine zich hebben gevestigd. En dan zie je dat deze mensen toch in hart en nieren Venraaier blijven. En dat blijkt bijvoorbeeld uit het feit dat ze hun woningen, hun villa's, namen geven van Venraayse buitenwijken of gehuchten. Antwerpen was de stad voor de schaapscompagnie dus. Ook na de afscheiding van België in 1839 in de vorige eeuw. Vraag je je af, ja, waarom zijn ze daarna niet veel meer geconcentreerd vanuit Rotterdam gaan werken? Daar is een aantal redenen voor. Men voelt zich veel meer Vlaams dan Noord-Nederlands. Daar komt bij dat een aantal Poelsen, dus leden van de Venraayse schaapscompagnie, die zich in Rotterdam hadden gevestigd, zogenaamd van hun geloof waren afgevallen. En men wilde voorkomen dat dus hele families zich tot het Calvinisme zouden bekeren. Parijs, Place aux Moutons, Schapenplein. Hier eindigden de voettochten van de Venraayse schaapherders in de vorige eeuw. De veehallen dateren van 1872 en worden nu alleen nog gebruikt voor massamanifestaties. Maar in de goede tijd waren hier voor de handel regelmatig 30.000 schapen en 6.000 stuks rundvee onder dak. Iemand die daar stevast monsteren tussendoor scharrelde was Harry Poels. Hij woont nu vlakbij Parijs en is een kleinzoon van een der eerste schaapscompagnisten. Harry Poels kocht hier in voor de vleesverwerkende industrie. Eigenlijk na de Eerste Wereldoorlog de voornaamste activiteit van de vroegere schapendrijvers. Harry Poels reisde er de halve wereld voor af. Ze zeiden altijd bij ons thuis, de zaak gaat voor het meisje. Ja. En dat is bij mij ook waar geweest. Want toen ik van school afkwam, toen ben ik bijna naderhand niet meer thuis geweest. Altijd weg. En eerst in het begin ging het naar Hamburg om het vak te leren. En van Hamburg naar Polen. En dan van Polen die rondreizen naar Roemenië, Joegoslavië en Bulgarije. En ook heel veel in Hongarije. En toen ik trouwde, toen gingen we terug naar Roemenië. En toen zetten we ons daar neer. En toen hadden we net het laatste schilderijtje aan de wand gehangen. En toen kreeg ik een telegram van vader: woensdag is je boot klaar voor Canada. Tussen de eensgezinde schaapherders uit 1800 zoveel en hun nazaten, de onafhankelijk van elkaar werkende vleesfabrikanten van nu, liggen 180 jaar. Maar toch, Harry Poels kent de avonturen van zijn grootvader, die als man uit de Peel met schepen vol schapen over zee moest, alsof hij daar zelf bij was. Hun werk was gevaarlijk en ook dikwijls heel zonder comfort. Bijvoorbeeld, net als u zegde, dat mijn grootvader met dat klein bootje, dat waren maar klein bootjes van een paar 100 ton. En in de Noordzee was dat dikwijls heel onweer, erger nog dan op de grote zee. En dat was op een zekere keer, zoals hij vertelde, was ik toch zo ziek op die boot, zei hij. En dan met die schapen volgeladen tot boven op het dek. Ik zat met mijn armen rond de mast rond en ik zei: heel mijn leven is niks meer waard. Ik geef hem niks meer. Ik geef hem heel mijn familie en heel mijn vrouw niks meer. Ik geef nog niks meer om mijn schapen, zeg hij. Zo had hij, was dat wel angst. Mijn vader, die in Polen veel reisde, die op die tijd, toen hij dicht bij de Russische grens, daar aten de mensen nog boomschors toen. Hè? Daar was hij in zo'n klein schummig hotelletje. En 's avonds voor naar bed te gaan, dan liet hij de 4 poten van het bed iedereen in een emmer water zetten tegen het ongedierte. En dan met een stofjak het bed in, anders durf je niet. Dat waren heel erg. Dat ging niet allemaal zo gemakkelijk. Dat was niet net als nu. In 1951 liet Harry Poels zich met de laatste overgeblevenen van de schaapscompagnie in Venray fotograferen. Omdat geen zakelijke belangen hen meer samenbond, werd bij die gelegenheid de grote schaapscompagnie opgeheven. Een periode van 1,5 eeuw uitzonderlijke ondernemingsgeest werd afgesloten daar waar ze begonnen was, in het Peeland.